Moet je horen. Dit hebben Johan en ik ook, hè? Maar geen geintje, hè? Je moet het uit die pijpen zien gaan, dat is echt niet normaal, hè? Vuurwerkfeest is niet zo erg. Keihard! Wow, kijk op de grond! Lijken wel! Dat zijn gewoon kalibers, Marcel. Je ziet ze ook heel vaak draaien. Ja. Echt op stand. Wel mooi. Ik heb nog steeds geen 207. Ja, maar je moet even die kist even timmeren en die buis schuin zetten. Je komt niet morgen in het huis, hè, maar zoals je die dingen hebt. Als jij bent ligt te meuren, dan ben ik in het paradijs. Hard.
Ja, hij staat er nu aan de straat, ja. Dit is 5 inch, maar zo. Zie je 4 van tegelijk in je straat afsteken? Dat gaat wel gebeuren, denk ik, hè? Deze moet je hebben, deze is wel mooi hoor. Wat mooi, zeg. Wat hè? Ja. Ja, dat zijn die 200 denk ik. Marcel, ik moet ze hebben. Ja, maar die moet toch meegaan. Oh, die ken ik kopen joh bij Albeco. Ja.